up for your rights. Get up, stand up. Don't give up the fight. Hey, preacher man, don't tell me heaven is under the earth. I know you don't know what life is really worth. It's not all the glitter is gold. Archimang, Lukumang, Nana Sasa Payo Koromowe Wato, Ana ala de yon wan sobuso de Ricardo, de Michelle, de Alamalawe, Cardiff ko Archie and Luku Pres Parsani, sobuso anyun subserna sebsa. We baro di not go go mit zuid, us go go mit west. We speed def mama sernan. Kakayesi, abijima botaki kek Luku yere luister. En mis do jangan para rut. Ja, mas ragambo mafos umbiyi bar ala desma orina trasi de diaspora. Ala sana mang sa itana trasi. We bade mo ori Alexa mas ragambo taki. Hari bang isturu puko argi de prespartori. Omdat tide wo taktori algemeen. Omdat bepaalde mang ekanga bepaalde tori en isabi sana may vergiet snel. Maar in een programma die zie dat we opoi ay baka ang yesifi arki sanatori. Sana sa mas ragambo. Asasande. We biji so tak te voor oppositie. Sobu so we tak politiek tori. Want een biji leider in der tijd bet tak wansani. Tak te no wani. Winsi taki ne moeanga politico moeanga yu. Natuurlijk. Dat is alibide. Ja. Omdat politiek, dan een democratisch middel, die egi aleti, voor zorgen dat die potwans mas don dat die kan charju onder kafesi. En of die potwans mas don dat die kan die pre. Die kan die nyana pre. Ja. En daarom make me etaki. No jim nyana pre, futamara migos de kri. Wanna dat mitono. Ja. 2010 COVID 2020. Isabito. Na nyana nga pre bede. Isabito. Maar regering die stak met ja uku fikan go suku. Je verstaat. Ja. En dat belangrijk. Want anyana nga pre bawandi. Natuurlijk. Maar if me aba uku. Wisa te kotim kamite kawa met taye me uku met Ja, tametjes mi fisi. Sasa in Europa. Isabito. Ja. En met tan suku doro. Ja. Zo. Dan waman die teka density a durfiteit. Dan bri. Olanga man dat bij de minister. Takanga me. Ano doro 3D era. Alodoro dridi. No. Ama bij de minister. Nee. Wat ama belop de kouta. Alasan pa man aku. Na ko. Ja to. Zo. We da kau e barbu Ja. in opo way. No. Ja, in opo way ama e barbu. Ja. Isabito. Ja. Alekte e bari no bari. E me geluid dat volgens jou alles maar jere. Dus dat. Maar undi abiesi dat jere Ja. de bebouw sa ataki. Fa wakanga door dat braro. Ja, want hier no, meneer Van der Zand legt bepaalde door uit. Ik raad het ook, amai tak over oil and gas, amai tak over 20% sang regering die man. Ja. En amai vindt 20% naar niks. Ik raad het ook. Ja. Maar dan une vraag zich af. Meneer Van der Zand. Ibedina orgatun, ina exi. Ibedina ex. Ibedina exi. Dat is eigenlijk in beleg de jongen, want jongen is een bepaalde dorie, toch? Nee. In leg de jongen uit, Sambipsa die bedina exi. In de eerste plaats, je legt uit dat a olie, toch? Na bouta befenato. Ni wakti me Dat is een aksi. mabi. Dus boter se be da saramaka. Ja. Da ole boro. Ja. Dus die GMT Ja. per ongeluk hier. Ja. Want na watra de man be bore Dat is nou suku. zo, om de leden van meneer Jarab. Meneer Jarab. Ja. I verstaan dat de man komt aan olie. Juist. Isabi toch? Ja. Want ook toen de man bij boro water dat bijna 4 kinderen. Ik Ja. had dat teranga, want me af dat bij. Ja. Tenoa boro fascina grond dat bij. Dat de man zit aan olie dat bij. Ook toe. Juist. Je verstaan. Juist. Want 4 kinderen grens eigenlijk aan Saramaka. Ja. Zo. Ja. Dus de begrijp dat die de man of bora water de man of in olie. Ja. Onder leiding van Masara Jara. Maar dat bij de bijiman geoloog na Fayekara. Staatsolie. Nee. Maar dat later. Ja. Maar GMD. Ja. Na de man dat bij doet de boren de proef en na de sam dat. Ja. Je verstaan. Oké. Dus, ik denk bouters en op dat bij dat olie. Helemaal niet.
Zo, Helemaal niet. Dego Doramet. Dus je begrijpt dat Jarab Kofinasana, ik leg de jongeren uit, naar Jarab Penatori. Ja. Ik raad het toch? Dan maar eigenlijk Jarab in Bigop. Ja. Bigop Amanati. Big up, Amanda. Snap je toch? Maar dan je begrijpt dat Sami Lolo, Ja. dan regering bij meneer Van der Sand bij de. Ja. Bij een probleem naar money, Juist. dat de man tak jaren dan posera sani. Zo. Dan ko ja. Mm. De man bij ons sera sani. Ja. Maar dat ko archi fosi. Mek sabi man taki. Want Masara van der Sand we beji kakayesi. Ja. Keki ai luku e archi. Sang mandi etak de waarheid. Ja. O archi. Gisteren op het terrein van Stichting De Olifant vond de heringebruikname van het kantoorgebouw van Stichting De Olifant plaats. Erevoorzitter van de vooruitstrevende hervormingspartij, Ramdin Sarju, zei tijdens zijn toespraak dat er belangrijke beslissingen zijn genomen in dit gebouw. Het besluit om staatsolie te behouden heeft daar plaatsgevonden. Mijn zegen naar de partij voor verder gaan in dit gebouw, waar belangrijke beslissingen zijn genomen voor de partij. Niet alleen, maar voor het land. Bijzondere gebeurtenissen hebben plaatsgevonden hier. Het behoud van staatsolie heeft plaatsgevonden hier, anders was het verkocht voor 50 miljoen United States dollars. Daarna zei Chandrika Persat Santokhi, voorzitter van de vooruitstrevende hervormingspartij, het volgende. We zien de investeerders die zich aandienen. En we staan aan de vooravond van de grootste historische ontwikkeling van ons land. Ja, erevoorzitter, waar een bedrijf voor 50 miljoen US dollar verkocht zou worden. Daarvoor is er hier strijd geleverd. Maar toen ik overnam daar, hebben we een ander document gezien. Ook van die vorige regering. Waar ze nog steeds doorgingen om het bedrijf te verkopen. Nu voor 500 miljoen aan een buitenlands bedrijf. En die opdracht was gegeven aan staatsolie. En dat bedrijf met de eerste projecties van staatsolie, wat recentelijk is gepresenteerd, aan staatsinkomsten alleen, is meer dan 25 miljard waard in 20 jaar alleen aan de staatsinkomstenzijde. En kijk wat men zou doen met het land en het bedrijf. En het zijn die mensen die graag weer verantwoordelijkheid willen nemen in het land. Word wakker, volk van Suriname. Word wakker. En die FID komt. Die FID komt over enkele weken al. En dat zal het moment zijn dat Suriname op de wereldkaart geplaatst zal worden als het land met enorme olievoorkomens, gecommercialiseerd, geprojecteerd voor de komende jaren, met de inkomstenzijde en een spin-off effect naar zoveel investeerders, de local content, naar arbeiders die men nodig gaat hebben, de werkgelegenheid die gaat ontstaan. En niet alleen in die oil and gas, maar ook hospitality, appartement, huizen, terreinen, restaurants, taxichauffeurs, Surinamers die hun eigen producten maken. Toerisme gaat groeien. En dat allemaal slechts op basis van 1 blok. 58. Waar we nog meerdere blokken hebben. En dat is die grote uitdaging die wij vanuit dit partijcentrum moeten gaan uitdragen. Die verkiezing van 25 mei is geen verkiezing van wie gaat winnen en wie gaat verliezen. De verkiezing van 25 mei gaat bepalen de toekomst van het land. Dat je daar leiders moet gaan plaatsen, partijen moet gaan plaatsen die hun verantwoordelijkheid kennen. Die kennis en deskundigheid hebben om land op een verantwoorde wijze te leiden. Die deskundigheid hebben om crisis te beheersen. Die alle partijen betrekken in hun beleid. Die goede internationale samenwerking hebben. Vertrouwen genieten van de internationale gemeenschap.
maar een visie hebben hoe om te gaan met oil en gas. En dat is waar de VHP voor staat. Zo, dat doe je. Dat de man bij ons zeer appeti. En dan nu weet dat gaan Nee. de man bij ons zeer staatsolie is Ja. voor $50 miljoen. Ja. Terwijl in ons waarde moropie. Natuurlijk. Om $1 miljard de man om Ja. bakken dat. De man dat de deskundigen leggen uit dat hier in 20 jaar, toch, dat je ziet dat hij naar 25 miljard Ja, als aan brengen. als aan brengen op. Ik raad De FIBCR $50 miljoen. Dat zei Babi. Nee, ben ik hier afvallen. Ik ben hier af. Ik ben hier afvallen. Maar Samuel want ik meneer Van der Sand ook toe, want am leg afvallen uit dat. A pisten dat bij dat dat is schaarste binnen. Ja. Want nu, ik kan go naar de supermarkt. No, ik kan go vrij. Ik kan go bij Tori. Ik kan go bij je zijn. Maar pisten dat Nee, maar once mij jump op Barry Jansam Yesi, dat ja, maar de san diri. Ja, Maar na zo, ik ja zo. natuurlijk. Want die you take, die arregeren die stek abara. Tumung, gomit drimung, Ja. fos agos don wettelijk. Daar regeren via meneer Van der San, daar regeren via Beji Mazarasan Toki. Ja. Tak jere no, gebruik a aura di abi, a sabi say abi, a connectiviteit fee. Isabi toch, we Beji gebruiken voor zorgen dat de ambtenaar katjes de money, Ja. de atososan campagne, de sociale lasten kan doen. Miyoko no? Nee, natuurlijk niet. Maar dus alle de toren am leggen. Ja, ik dat de sanda. Am leggen uit. En am leggen uit ook toe voor centrale bank bij dat bestaat. Die hebben meneer goed schalk dat beto. Iba, kuti. Goed die bij dat beto. Ja, kuti lo we gwanga money. Amma go Amerika. Ja. Money. En Dus hey, Haan heeft er naar gekeken. Nee, Maar meneer Van der Sand net tak over kuti. Nee, aan het tak over dat sanat. De sanat die leggen uit. En die leggen uit ook toe dat na schrift san godoro. Want de man zit ik boevi kon toe. Da bufi kom, De boevi logo aan het toe. bufi seref longwangen. Je begrijpt toch? Isabi toch. Hey. Da die bufi dribi, Hey. da artrici kom, Ja. da dat seref met fese. Dus- Kromosuto tak pipot me. Ala de man het zo. Ja. Je begrijpt toch? Dat idee, dat we leg me uit taki, dat president die zit napu dat taki no. Sami tu no mak mi tu moro. Ja. Ja? Dat is een probleem. Dat is een probleem. Maar je- Kijk, bere kotjo. Ja, maar meer nog. Maar goed, even de eerlijk, de leg regering uit dat jaren nog. Alle die computers zijn verdwenen, want die ben ook dat. Ja. Die ben dat kabinet. Ik ben daar kabinet. Alle die computers zijn gewoon naar de dosusani, daar zijn ze dat bij de. Ik wil leggen regering uit ook dat jaren nog. Die sappen boevide. Ja. Is dat toch? Maar moi, actie van sape de harde schijf de. Voor de computer. Dus dat die. If I sape de de. Dus Dan dat ben is- ik aan tjaden kom. Juist. Isabi toch. Dan ben je tenminste eerlijk. Dat ben je echte Suriname. Juist. Dat ben je echte Suriname. Ja toch. Ja, want Maar anders- die no sap de sandat. Die no wani. Voor de tor dat kan doro. Ja. Isabi toch. Want dat berpuk voor nog gemakkelijk. Nee. Dus no if you go dapen naar berm. Ja. Ite kwa mokre na ka berpet op dapen. Dat is een probleem. Zo probleem is Ja. dat lang en om apsa dapen. Ja. Dus Ja. dat die. Maar ja. Dus meneer Van der Sand, hoe een beetje takinomeji vals informatie. Nee, juist Die de juiste informatie. Ja. Je kunt if je maakt fout, dan tak eerlijk tak hij me maakt fout. Want uit je fouten leer je. Ja. Isabi, maar de man die zie adjust de edena leren. Dus dat die. Die verstaat toch. Dus dat die. De mans na inrichting verkeer. Isabi toch. Dan in begrijp dat de man die zie is zoekhoef bedondera volk. Voor volk als poto. Ja. Want a president waarschuwt dat a verkiezing die zie nego om suma wini die sa no a voetbalwedstrijd Barcelona Real Madrid. Nee. Nee, ano dati of Robin Hood Transvaal kare fai wani, ano dati sandis etaki fu yu gram chin yu afop chi totrop chin. Naf dat a president dis effeti. Ja. A president disi, no koti mofo, a president disi taki no jim brede na nga prei. Tamara mi go ston krei, want dat ip sanga unu. Dus dat die. Dus don krei no. Ja, exact. En dat hij puro uitasani. En na saaf de tak over 20% loos voor ook in die ambtenaartjes. Ja. Dat die takasani.
Want we man bij Siriba Assemblea, man bij actie 100% loonsverhoging. Ujeng. Ja, nooit. Nee, meer actie maar van der Sand pitje mee. Ja. Ja, Ujeng. Nee. Unogeng toch? Nee, echt niet. Want het was niet mogelijk. Nee, Eh? echt niet, echt niet. En ik ben maar protesteren. Dat niet mag. Zelfs helemaal niet. Hier, de man tak ook toe, Santoki, met president legt uit ook toe dat Samus Abi zorgen dat een echte leider. Im Echte ap leider. man die ap ati die e veel sernam want dat vast van aparse bedrog. De bermesten. Ja. A vast van de man chade serefi. A jes had de wambe de ade wamba sernam. Dus dat die. Isabito. Yes. Want misabi Maser van der Saan im leg ook toe uit dat er legerschappen waren, legerrekken. Ja. Pardon. Ja. In de winkri. If na binirei by chin fora lazy. Sukru. Sukru if na binirei. Ja. Ah. Olie. Space Ja. olie. Merchi no bede den die sterk. Nee. Brede ook toe promo. Brede no bede. Ja. Dat die babis ma be mek onfa de bakajare los brede. Ja toch. Je moet zo toch. Ja, if die des ma ja. fi be sen ik chiblon Ja. otap tataji. Ja. Je verstaan. Dus dat. Wa losan no bede. Ma fsende de san no bede. Famane kuti Ja. guanga monif centrale bank. Isabito. Ja. Ala de santi. Asabi. Maar nomo seipsa no de ma yeret om een miljard. Da centrale bank. Ja. Dat is maar Die gewoon. sego. Ja. Oli nanga kas dape. Ja. Isabito. Dat de se, dat de wangof konseri. Dat de worden er beter van. Ja. Dan nana sa sa bayome sar de portisma. Sa omid denk. Dus if a regering is bij Koutaki. VAP no be wina verkiezen. Ja. Zij denkt Bob Senser dan. Dat kan aan Hier nou in de eerste plaats akkoord moet gaan 600. Zo, dat denk ik Ja. wel. 600. Eigenlijk alle die rekken. Maar dat is eigenlijk niet die 80. Juist. Niks naar boven maar in Not supermarkt. nobody. Niks naar boven maar. Want naar het Hoe begrijp je? buitenland toe had je, was er Probleem. geen vertrouwen. Nee, niks naar boven. In Berika tak you eji banyi de abina kondre dat you na president van kondre. no, De nee. no mango len money pa euro komang. Maar alleen niet meer want dat schuld budget ook. Als schuld budget ook heb je. Je bent een wanbetaler geweest. Dus dat die. Isabi, Maar ja. die na de dok. Dat hier nou. Betekent eigenlijk meneer Van der Sand ook attaqueert die. Ja. Maar het belangrijk is aan de. Omdat u ziet dat die bepaalde man leg uit dat die nooit meer een koelie moest de president. En wij vinden toch dat. Gere ja. Ala de man de tak desani, mi wasap sot birti de tak. Dus dat die. Mi wasap a sot datara de go. Mi wasap ef de ap famiri. Isabi to. Ja. Want ala des ma de tak desani. Dat is de man die si mustan busi. Met die. Ja. Isabi to. Be wet no de, regel no de. Ja. Mete nyande serefi. Isabi to. Dat ben een wet van de sterkste. Ja. Biji mete nyam chimeti. Chimete nyamorop chimeti. Isabi anga de sahati. No wasma no ableti. Dus I dat. verstaan. En a libi di sa de man die se libi. De man se libi. Lek fou. Isabi to. Ja. Alasan sa de shi de karabu nyang. Karabu nyang. Ja. Goeiemorgen se de foru net ak temante. Ja, want dit nou. Inse na om musliba mo schreven. Juist. A Crioro, a Hindustani, a Japanese, a Inji, we werken samen. Want una sernama. Zo. En daarom was er gaan. Wawang video. Ik de maar arki sang de mijn tak da ogo de moro. Oké, dat ko Archie. Nu ze die verkiezingen verloren hebben met 10 zetels, proberen ze op elke manier om terug te komen. Nou, die etnische kaart die Hikmat beschreven heeft, die doet het niet en die zal het nooit doen. Want wij kunnen in Suriname die familie gaan vormen, maar niet door te wijzen op jij bent Koeli en die andere is Blakama. We moeten alles wat wij doen in Suriname samen doen. En de regering zal fouten maken. Elke regering maakt fouten. Het fouten maken betekent dat je werkt, maar kom mensen niet verwijten wat je zelf hebt gedaan. En zoals Hikmat zegt, jij bent niet beter omdat die andere die fout gemaakt heeft. Dus te verwijten van, maar zij doen het ook. Dat is geen argument. Het probleem, en daarmee sluit ik het programma af. Het probleem is de nalatenschap van
de NDP is zodanig dat het vernietigend is op dit moment. Want wat moet je zeggen? Hoe ga jij goed maken wat je gedaan hebt en wat ons tot nu toe achtervolgt? Veel van de problemen die er nu zijn niet ontstaan door Santokhi. Dat wil ik onderstrepen, omdat veel van de zaken voortkomen uit die overdracht van ellende op ellende. Beste vrienden, laten we verstandig zijn met elkaar. Ten eerste, met elkaar zorgen dat wij die Bromtjari kunnen vormen, elkaar omhelzen, voortgaan op een positieve manier en de andere die een beetje minder vervelend en lastig is, die moeten we maar voor lief nemen en met name bewijzen dat het anders moet. Want als het niet anders kan, gaan we allemaal stranden. En dat is niet het mooie ding toch van Suriname. We zijn een mooi land, maar de mensen maken het land mooi. Het land is van zichzelf prachtig, maar de mensen maken het land mooi. En ik zal u één ding zeggen. Racisme en het verwijzen naar die etniciteit maakt een land niet mooi. Dat is een vernietigend statement voor elk land. En met name voor Suriname. Wij kenden dat niet. Wij willen het ook niet kennen. Mijn buurman is mijn buurman, ongeacht of hij Javaan is, of Chinees, of Hindustan, of weet ik veel wat. Hij mag er zijn. Geen enkel probleem. En de woorden, nooit meer een coolie president van Suriname, dat heeft Hikmat net gezegd. Dat is de grootste onzin die wij kunnen uitspreken. De NDP doet er goed aan om goed naar zichzelf te kijken in die spiegel en de correcties aan te brengen die noodzakelijk zijn om een land te besturen. Maar ze hebben het moeilijk. Hikmat, je hebt je betoog gehouden. Ik ben het volkomen met je eens, want wat je zegt zijn, iedere gezonde begrijpen, mensen met common sense, die begrijpen wat je bedoelt. Je hoeft geen rocket scientist te zijn om te snappen wat jij bedoelt. Dus eigenlijk is het ook een beetje onwil van de andere kant. Maar laten we ervan uitgaan, wat we weten is dat die NDP zelf in de grote problemen is. Ja, interne zijn er gevechten, allerlei toestanden. En dan, wat moet je dan? Want als je binnenhuis vecht, hoe moet je buiten één vuist maken? Nee, je zoekt iemand om die schuld op te zetten. En nu is het die andere. Wij verstandige mensen kopen die rommel niet. Wat we doen is elkaar oproepen om die brasa te geven, net zo goed als ik die brasa aan jou geef en jij die brasa aan mij geeft. En wij een echt onderdeel zijn van die Bromtjari. Hikmat. Ik wil laatste woord. Dit laatste woord zeggen, Paul. Je zei het, het is nooit meer een coolie als president, is onzin. Ik ga een stap verder. Ik vind dat het statement is, het is onbeschoftheid om te zeggen, nooit meer een coolie als president. En het is onacceptabel. Dat moet niemand accepteren. Dus, ik zeg voortaan niet dat het onzin is. Ik blijf er zeggen, het is onbeschofte brutaliteit. En ik zou zeggen, terug in je hok. Haal het niet in je kop, want dat is niet jouw land alleen. Het idee... Nee, Paul. Ja, oké. Luister, als mensen eigenlijk zo onbeschoft worden en zo hardnekkig onbeschoft, dan moet je ze gewoon, dan moet je de taal spreken die ze verstaan en tegen zeggen, het is klaar, dat is je reinste onbeschoftheid en terug in je hok. En wie denk je dat je bent? Dit land is niet van jou alleen. Punt. Ongeacht of Santokhi nou goed beleid voert of niet. Zo simpel. Oké. Hikmat, hartelijk dank voor vandaag. We zien je ongetwijfeld weer, want er zullen reacties komen op wat er is gezegd. En dan praten wij weer verder. Lieve mensen, waar u zich ook mag bevinden op de wereld, Paramaribo groeten met een biggie brassa. Dit was Speakers Corner. Ja, daarin kunt u uw zegje doen. Ononderbroken. Jazeker, ik ben er, ik faciliteer, ik kijk, ik luister en aan het einde concludeer ik een beetje wat er allemaal gezegd is. U bent verstandig. Blijf denken. Want alleen het denken gaat ons redden. Denken doen. Dag en tot de volgende keer. Ja, Mazarga. Dus je ziet, vader maar het ding ook toe. Ja, van meneer leg uit. En hoe de helemaal eens aan het doen. Ja, zo Mazarga. Ja, omdat
lek van mi actie ban, so birti etang, Ja. pega datara, sumanai datara, te abis chati wan no to meet you, fada starati. En wat Japanese dan zie je, dat is een probleem. Dat is Ja. dat je familie, je hebt alleen dorp toch? Dan wat Japanese, atrás je nog Hindustani dan zie, Ja. en je familie dan overwacht. Dan moet Wat ik doe aan je in dat zei? Dan moet ik aan telefoon, dan moet belga 4 kinderen. Ai. Tak me dede jaina, also, uno ma ko yep mi, o Ja. dede fen wan bus konta na la man apoto. Weet je? Terwijl, mi buurman na Japanese. Atrás Hindustani. Atarawa Hindustani, Ja. if mi bari de yep. Natuurlijk. Dan me go moro korosbi. Skoutu serefe sori take fiere ikran opo. Ida inse iere ikra ila dorosi. Ja. Inopka dorosi. Nee. In bel skoutu nga ye bel. Ipirti. Meka malukuji. Mekama lukuji. Yes. Seipsa. Ja. Wanta ka de wan fals terek. Ja. Ma ano yepi feni no? Ah, je bent niet toch? Na yepi feni to. Je tegen buurman tak omdat jou Hindustani no mi me. Je tak asana. Nee, yo go teka dede. Mino de jera. Ino gara. Mino de ki. Zeker niet. Dus, asansa de mai taki nooit meer een kuli als president. Isap tak no in Holland. Ja. Ino mag gebruiken moro to. Nee. Nee. Is strafbaar. Natuurlijk toch. Ik bedoel, jere no, epitemi, jere no. Amandi o te masana. De maak sama tak a Japanese, a Inji, ano sana mano. Nee, De man go stem toe no. De stem toe. de mai stem toe toch. Dus daarom juist toch. Zo mana omdat de mano sap voor oppositie. Ja. De mano abi punt. Dat die. Omdat Dat alle regering die is naar ruim doe, naar ruim op voor knap gelijk. Dat die. Voor gomoro fara. Ja. Dat daar zitting na. Sansa de mas donga finish aan 2010. Ja. Dat bouters op beleg uit die dat die anga Jenny Simons. Dat ja dan man persoonlijke Ja. aanvallen toch. Ja, ja. Dan man lep ready. Ja. Dan disi. Ja. Dat unom loba man. Ja. Dat disi de no betaki nooit meer een blakke man als president. Maar dat die nog mag tak strip. Nee, maar de no tak dat die. Ja. Maar dat de kosa man. Ja. De leraar volk voor vergruis. Alle boeleider de man is Ja. een leraar volk voor vergruis. Ja. Ja? Mm. Dat de slechte leiders naar deze refi. De dape, dat de mij smoken de beetje sigara. En drink de Ja, boer wijn. Ja. Die Dat sabi- je klaar. de. Ja, want die no mili zoals aan. NDP. Ja. Bezorg om vrijheden. Dus de man tak vrijheid van informatie. Wakti. Sumata gasani. NDP. Bezorg. Pede man mota gasanda. Maar die man je vergeet tactic. Is dat toch? Jongen, asan bevallig, zo vallig, tak tactic wie. Dus kotak yang wan vrouw wil die chase in onmen. Ai. Dat tactic ga vrouw wa post. Ik klaar. Gomelde, wie zal leiden mij ko foi. Ik klaar. Ik ben sabete tak hier no. De limbo best do. Ja, Dat limbo be de a pers toch. per chef, per chef. Per chef. Dat hij hier no mag stellen vraag waarom. Ja, Waarom? maar im se niet vraag ka fesi. De man vergeet dat sanat. Ja, dat mij vergeet dat De man aan. vergeet dat sanat. Dus no. Meneer, if you accept me. Pers en leg uit gewoon. Hij tikt dit door gewoon. Er is geen enkel probleem. De NDP of take me as sanat. Nee, maar de man vindt een issue, want dat is de oppositie voor en van ze. Ja. De man vindt een issue, omdat Facebook temere wan tosma. Ja. Die werken mee aan de racistische dingen. Ja. Je sabi toch? Ja. Want ja, wan omroep, Ja. wan televisie. Ja. Sinds de man, ik kan bellen man takere, jugu jati ka president. De man broko de futanga de netjif Dus door. dat die. Je sabi, dat de man lobby. Ja. Dat is de oppositie voor dat. Maar in Graland die kurtoso, pe de man jepif set a beleid, Ja. fasan go boom, de man no de. Nee. De man no de daarbij. Nee. Je sabi toch? Dus eigenlijk oppositie die zie, zijn de insernan wij comfort. Ja. No want tra kondere moro. Na sernan wij comfort. Mm. Na boroko. Ja. En daarom meki. Met teju ete wansani. No jim prei. Ja. Na drinyi. Tamara mi go strong. Dame krei. Ja. Want mi no manchis moro. Nee. Mi poreng. Ja. Mi scatteren mi boroko sani. Ja. En fu no do dati. Dat je zorgo dat je zorgo fi serefi. Dus je chisa uku. En die Ja. chisa uku de kan go suku.
Ja. Je verstand toch? En awan vast feka sukutu if isa bon terasan if do je do maar sami sabi na dat meteji you wan minoji 69 Dat is. je verstand de bijis mataki if imati koryu i flauw maar if you koryu serfi dede en non kori serfi sobu so tushani na grong pranwasani make economisch weerbaar benut elke vierkante meter op je perceel. De kat napu de tak ai mino wan jaja sarana man for jaja sarana uma me yepi fu bou a economia fu mama sarana en mine na masar dignity gambo. En dan, ik kan nak tapi bosu, jawan sa naman. Ook toe, if je net troe do dit op strati. If je net troe do dit op strati, altijd ik kan nak tapi bosu tak minawa jaja sernamang, want me yep a regering voor sernam kring. En tegen matifi mo dat trase doro se kom, dat je kan waka a fesi, en tegen ma dis na mi kondre, I love you. Me love you na sernam, en daarom mine troe do dit op strati. Met dat grand tangi te wantralisme. know you